Het waaide uit, maar weer hut. Maar met de zinnen erbij heb je toch het gevoel van het wordt maaitijd. De maaitijd is er. Nou, die maaitijd komt ik wel met temperaturen, maar het is morgen toch echt terugbieten. Joen en vannacht, wat zal die wien een vlug deljan? De bloed has geen meer een uur. En vierders, ja, een temperatuur om het bij de size of de zon graden heen. En bewolking, misschien eerst nog een paar opklarings. En het liekt haast droog te blijven. Letter vannacht in het zuidoosten, Rijn of lichte Rijn. En dan de wind, zwak of matig en die komt wat uit verschillende richtingen waaien. Die houdt hem dus heel dal. Morgen, het wordt een dag met bewolking, een dag met Rijn, lichte Rijn. In de maand eerst nog droge perioden. En een witte boel, er kan wel eens 10 of meer millimeters vallen. En een kille dag is aan het 10 en 12 graden. En dan de wind, die steekt de kop op uit het noordoosten, matig en krachtig. Nou zijn ze met kracht 5 en 6 in de midden. Maar letter in de midden, in de joentijd, een huddewind. En bij vlagen sterker, minstens een waskoging ervan. Maar ik een waskoging, duidelijke waskoging van de watersporter en het verkeer. In de joen, in de nacht nog altijd een Rijn. Dan komt de snij erachteraan. Eerst nog Rijn of een paar buien. Ik denk in de midden of letter in de midden de zinnen nog even. En de temperaturen, ja, die binnen dan prima. Zo'n 15 graden op de eiland. Zo'n 19 graden op het Versteloon. Steeds met 16 en 19 graden de hoogste temperaturen in het oosten en het zuidoosten. De wind komt nog altijd uit het noordoosten mee en die zal krachtig wezen ont hut, letter op de dag joutje model. Het vooruitzicht, Koninginnedag, ziet er prima uit. Een temperatuur om bij de 19 graden heen. Droeg onder de junta, de zinnen erbij, de oranje zinnen. Maar dat kan ook zijn, in de jun, in de nacht alweer buien. En dan tiesje, 20, 21 graden. Maar buien, maar komen ze op tonger misschien wel. En waanzin, 17 graden en weer droeg waar. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.